Goedendag. Na de regen en de buien die er afgelopen dagen vielen... en lokaal viel er echt veel water, met name in het zuidoosten van het land... krijgen we een weekeinde dat vrijwel droog gaat verlopen. En dat betekent dat we toch ook wel weer de zon af en toe gaan zien. Vooral de zondag ziet er prima uit met weinig wind en aangename temperaturen. En dan is het misschien best wel weer lekker om even met de boot te gaan varen. Het rustige weerbeeld hebben we nu te danken aan een hoge drukgebied dat opbouwt vanuit het zuiden en in het weekend dus ons weer gaat bepalen. De buien waar we vrijdag mee te maken hebben gehad en de regen is allemaal al ver weg Duitsland ingetrokken en eigenlijk al niet meer te zien. En het hoge drukgebied bouwt wat op richting onze omgeving. En dat betekent dat we vandaag met een westelijke stroming te maken hebben, maar morgen de stroming juist wat meer oostelijk wordt als dat hoog wat verder naar het noorden schuift. En dan wordt er weer wat zachtere lucht aangevoerd. Op maandag zien we een storing dichterbij komen. Dat is toch wel een voorbode voor wisselvalliger weer dat we de eerste helft van volgende week kunnen verwachten. Nou, de zaterdag ziet er op zich prima uit, er zijn wel veel wolkenvelden, vaak is het zwaar bewolkt, maar het blijft wel overal droog. Heel misschien dat het uiterste noorden eerst nog even een buitje hebt in de vroege ochtend, maar verder is het toch echt wel rustig weer. Temperatuur loopt op naar zo'n 16 graden aan zee, tot zo'n 18 of 19 graden in het binnenland. En dan waait een matige, soms vrij krachtige wind uit westelijke richtingen. Zondag staat er veel minder wind. De wind die zoekt ook af en toe de oosthoek op wordt een beetje verandelijk als dat hoge drukgebied vanuit het zuiden binnenkomt schuiven. En dat betekent flinke zonnige perioden en temperaturen tussen de 20 en 23 graden. In de avond neemt wel vanuit het zuiden de hoge bewolking toe. Ja, de dagen na gaf ik al aan dan is er toch echt wel meer bewolking aanwezig. Het wordt ook wat wisselvalliger en dat niet alleen. Ook de temperatuur komt iets lager uit. Fijn weekend.